Na dagen van bouwen koer vannacht lang omlet het vreugdevuur van Samaroon. De bult met houtafval op het gas achter het dorpshuis De Kamp is de arme die het opbouwt door de jongeren van Samar. Een traditie die het al generaties lang meegaat. Dit houden we aan de rellijn. Nou, ik begin ook gelijk met de brand, maar het had nog een hoerke werk voordat het echt mooi in de brand staat. Het had de meesten de warmte van. Het is een jarenlange traditie. Ja, jarenlange traditie. Hoe ik het zo lang ik me voorstel, ik heb zo lang. Een paar kilometer verderop is het vannacht tijd voor een volslijn nieuwe traditie. De Burgermer Vuurwerkshow. Kun je maar daar wachten? Oké, hey, doe het net. De Hurdewien hier haast nog spulbrekker west, maar uiteindelijk slagen het toch om het vuurwerk onder de praat te krijgen. Eindelijk, ja. Ik weet net dat het nou al goed gaat, maar we hebben in ieder geval vuurwerk. Ik ben wel heel blij mee. Ik vind het mooi voor Burgum, voor de jeugd van Burgum uitgeraden. En ik ben bang dat we nu in een periode toch hier op rond gaan en één groot vuurwerk midden in het dorp. De vuurwerkshow in Burgum wordt organiseren en betalen door lokale ondernemers die het maar €10.000 op het kleed brachten. De ondernemers willen zaden inwoners dichter bij elkaar brengen. En dat slagen. Een paar 100 mensen kwamen te zien naar de professionele show. De gemeente heeft alle meewerking verleend aan de show en is ik wies met het initiatief. Ja, ik vind het machtig mooi. Burgum en het deel, ja, het is mooi dat er een feest is en ik zeg het hier voor iedereen. En het is mooi dat er een feest voor jeugd, voor jongelui is en er jet ik vuurwerk bij. En wij als overheid wij faciliteren slechts. Dit is vanuit de ondernemers zelf kwam, dus dat jouwt om dat het herkent.